Welkom in Marta's atelier. Onlangs kocht ik mij dit doosje van Koh-i-Noor. Het noemt Gioconda en je kan het gebruiken om te schetsen, te tekenen en tonale waarden te geven. Dus wat zit er in dit doosje? Er zit een kneedgom in, een doezelaar, zwart en rood krijt, een potlood zonder het hout, dus dit is volledig potlood met een klein plastic laagje aan, denk ik. Dan heb je hier een houtskoolpotlood, een zwart houtskoolpotlood. Dan heb je hier iets wat Silky Black noemt. Dit hier is een rood krijtpotlood en dit is hier wit krijt. En dan heb je hier nog, laat eens kijken, een sepia dark. Nu, waarom heb ik mij dit aangekocht? Wel, ik wil namelijk een bepaalde methode van tekenen uitproberen. En deze methode noemt de trois couleurs methode. Dit wil zeggen dat je 3 soorten potlood nodig hebt. En dat is een zwart, een rood en een wit. Dan heb je ook nog een getoond papier nodig. Dit heb ik mij ook aangeschaft. Dit is van Fabriano en het is klei, dus de kleur van het papier noemt klei, maar je hebt nog, denk ik, een tweetal andere kleuren hier, denk ik sand en nog iets. Maar ik wou iets naar de grijze kant, dus dit is hier warm grijs. En hierop wil ik deze methode van trois couleurs uitproberen. Er zitten hier 50 blaadjes in, 21 op 29,7 centimeter. Het is 120 gram per vierkante meter. Drawing paper ideal for dry techniques. Dus je kunt er niet met nat op werken. En het is 15% katoen. Er zijn heel wat kunstenaars die deze trois couleurs methode hebben gebruikt. Waaronder Da Vinci, Michelangelo, Rubens, Watteau en nog vele anderen. Dit hier is een tekening van Antoine Watteau, geboren in Valenciennes, geboren in 1684, gestorven in 1721. En hier heeft hij inderdaad rood, zwart en wit krijt gebruikt op een bruine ondergrond. Het noemt een liggende man en zittende vrouw op de grond. Hier is er nog eentje en dit is van een zekere François Quesnel, geboren 1543, gestorven 1689. En dit is portret van een nobele vrouw, Madame de Pélégard, als ik het juist uitspreek. Dit is een volledig andere manier van tekenen, maar even mooi natuurlijk. Ik heb hier de potloden uit het doosje gehaald. Dit is dus gewoon het grafiet. Dus je kan dit hier gaan afpellen. Op die manier.
zodanig dat het grafiet volledig vrij komt te liggen. En wat is daar nu het voordeel van? Ik vertel het jullie direct. Dus nu is dit volledig vrij. Dan moet ik het natuurlijk nog een bepaalde vorm geven. Maar dan kan ik met de zijkant gaan werken. En dus een groot vlak gaan invullen. Dus een groot vlak een bepaalde tonale waarde gaan geven. Wat met een gewoon potlood ook wel lukt, maar dit is hier een dikkere staaf, dus het lukt wel enigszins beter met zoiets. Ik leg dit eventjes opzij. Wat hebben we dan nog? Ik heb dan nog een Silky Black en dat is dit hier. Dit kan je eveneens op deze manier gaan behandelen. Dus je neemt gewoon het hout weg. Soms is het hout heel hard. Soms is het minder hard. Al naar gelang. Het is een klein beetje een oefening. Dus want je mag niet te hard gaan drukken op het grafiet of wat er ook in zit natuurlijk. Om de punt niet te gaan afbreken. Dan kan je dat met een schuurpapiertje mooi in vorm schuren. En dan kan je eveneens op deze manier gaan werken. Ik heb hier nu een foto klaargelegd van schelp. Het is een foto vanuit Pixabay. En ik heb hier mijn 3 potloden geslepen. En ik zal gebruiken white chalk, red chalk en charcoal. Dus wit krijt, rood krijt en houtskool. Ik zal beginnen met het rode potlood. En ik probeer dus de beweging van dit onderwerp op papier te vatten. Oké, dus dit is reeds de opzet. Ik zal nu het witte potlood gebruiken om dus de witste delen uit te halen.
Ziezo, dit was mijn eerste poging om de trois couleurs methode te gebruiken. Het is wel een beetje aanpassen, moet ik zeggen, als je het nog nooit op die manier hebt gedaan. Een fout van mij is ook dat dit papier te glad is, waardoor het krijt er niet makkelijk op ingrijpt. Dus het komt heel makkelijk af. Zelf na fixatie. Nu, ik had het de eerste keer gefixeerd en ik had opnieuw te dicht bij het blad gefixeerd en moet zeggen, ja, er was heel wat krijt weg.
zodanig dat ik opnieuw moest beginnen met krijt op te brengen. Dus als je je tekening echt wel wil bewaren, kies dan zeker een blad papier wat meer korrel heeft dan ik hier heb gedaan. Hopelijk vonden jullie deze 3-couleur methode of 3-kleuren methode interessant. Ik zal het zeker ook nog eens proberen en tot in de volgende video. Dag!